Van harte welkom op deze 21e zondag van het kerkelijke jaar. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd zeiden velen van Jezus' leerlingen: deze taal stuit iemand tegen de borst. Wie is toch in staat naar hem te luisteren? Maar Jezus zelf, die uit zichzelf wist dat zijn leerlingen daarover morden, vroegen: neemt gij daar aanstoot aan? Als gij dan de mensenzoon ziet opstijgen naar waar hij vroeger was. Het is de geest die levend maakt, het vlees is van geen nut. De woorden die ik tot u gesproken heb, zijn geest en leven. Maar er zijn er onder u die geen geloof hebben. Jezus wist inderdaad van het begin af aan wie het waren die niet geloofden en wie hem zou overleveren. Hij voegde eraan toe: daarom heb ik u gezegd dat niemand tot mij kan komen als het hem niet door de Vader gegeven is. Ten gevolge hiervan trokken velen van zijn leerlingen zich terug en verlieten zijn gezelschap. Waarop Jezus aan de 12 vroeg: wilt ook gij soms weggaan? Simon Petrus antwoordde hem: Heer, naar wie zouden wij gaan? Uw woorden zijn woorden van eeuwig leven. En wij geloven en weten dat gij de heilige Gods zijt. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Voor u die vandaag kijkt, ligt het kampioenschap van de voetballanden in Europa alweer een tijdje achter u. Wat was er niet weer een sfeer rond Oranje? Het zou allemaal fantastisch moeten worden. En overal werd het aangeboden met reclamefilmpjes. Om Oranje te steunen kon je overal Oranje kopen. Sommige mensen werden er groen en geel van al die reclame. Maar het is alweer een tijdje achter u. Wat actueler is voor mensen nu de nieuwe wedstrijden die aan de volgende ronde bezig zijn. Supporters die meetrekken met een ploeg die gedegradeerd is, zoals VVV uit Venlo. Voor hun zal het even wennen zijn dat ze niet meer op het hoogste niveau spelen. Ze zijn naar de keukenkampioen. Alsof de keuken zoveel minder waardig is. Misschien toch een suggestie. De ziel van het huis is niet de huiskamer, is niet de slaapkamer, is de keuken. Als daar iets moois klaargemaakt wordt, leeft men aan tafel op. Danken ze elkaar voor het eten. Het heeft gesmaakt en gevoed. Dus laten we niet te pessimistisch zijn. Dat een degradatie betekent dat het niet meer de moeite waard zal worden. Maar we weten, er blijven mensen weg. De echte fans daarentegen houden vol. Die laten zich niet uit het veld slaan, als de resultaten misschien niet meer zo oogstredend zijn en niet meer tot uitbundige juichpartijen uitnodigen. Dat supporters wegblijven, kan gebeuren. Dat daardoor inkomsten dalen, is een volgende stap. En dat de club die dan gediend moet zijn met de inkomsten niet meer echt op niveau verder kan, ligt dan toch weer aan de supporters. Het is een soort wetmatigheid in deze tak van sport. Zoals op veel sportmomenten geld een uitermate een belangrijke rol speelt. Toen de Joden, het oude godsvolk, zich goed en wel vestigden in het beloofde land, was er natuurlijk vreugde. Eindelijk thuis, het beloofde land. Na 40 jaar woestijn, waar ze doorheen moesten en Gods hulp toch hadden mogen ervaren, vergaten ze toch vlug dat ze gered zijn geworden uit Egypte. Door leiding van Mozes, onder andere. En ze legden contact, toen ze het allemaal in het vergeten waren, met de oorspronkelijke bevolking. Ook wat geloofszaken betrof. En dat verhaal
lezen we vandaag, wat u niet hebt gehoord in de eerste lezing. Maar wel het evangelie. Waar Jezus, net als die Jozua in de eerste lezing, de tweede man na Mozes, de leerlingen voor de keus stelt. Blijven jullie of wil je weggaan? Jezus dwingt niemand. Want God wil in vrijheid en liefde gediend worden. En nog altijd omdat de taal mensen tegen de borst stuit, blijven mensen weg. De taal van de kerk is niet de taal van de politicus. De taal van de kerk is niet de taal van de mensen dat ze allemaal zo graag willen horen. De taal van de kerk heeft een eigen missie, is een eigen zending. En als de kerk zijn stem durft verheffen, zeggen mensen, ja, kom, is toch niets meer van deze tijd. De vraag die we moeten stellen is het mensenwerk of zijn wij Gods werk? Als het op mensenwerk aankomt, zal het op niets uitlopen. Alle bewegingen die er zijn, op tal van vlak. En dat wordt heel spannend. Als je stilstaat bij wat er zich ontwikkelt in de relatievorming. Wat vroeger man-vrouw was. Een totaal andere weg wordt ons gewezen, alsof het allemaal vanzelfsprekend is. Is dat het woord van God? Of het woord van de mens, die zijn eigen wedstrijd speelt? Best vervelend om dat te moeten gaan horen, denk ik. Maar het is wel een serieuze vraag die een mens zich moet stellen. Die de kerk zich moet stellen. Vriendjes maken door iedereen gelijk te geven is geen kunst. Maar of het spel daarmee goed gespeeld wordt? Die taal van Jezus stuit de mensen tegen de borst. En ik ben ervan overtuigd dat als de kerk haar stem verheft, mensen hetzelfde gevoel zullen krijgen. Oh, wat, zeggen ze dan. Die is nog van vroeger. Ja, we zijn van vroeger. Van heel vroeg. Vanaf het scheppingsplan van God, van het begin van de wereld. We kennen toch al die verhalen. Hoe God met afschuw keek naar Sodom en Gomorra. En hoe Abraham tussen beiden kwam om te bemiddelen. Heer, als er nog een paar rechtvaardigen zijn, in Gods naam spaar de stad. Is goed, zegt God. En Abraham ging terug met pingelen. Heer, als er nog 10 zijn, spaar de stad. Maar de stad werd niet gespaard. En weet je waarom het getal 10 werd genoemd? Omdat dat de groepsgrootte was, waardoor een gemeenschap tot gebed kon komen in de synagoge, tegenwoordig nog steeds. Heb je 10 mensen, dan kun je tot gebed komen. Dus bidden is een cruciaal moment om de voortgang te kunnen krijgen. Die taal staat u tegen de borst. Ik kan me dat voorstellen. Maar als we niet bidden, zullen we de taal van God niet verstaan. Want bidden is niet alleen maar, Heer, ik wil dit, ik wil zus, ik wil zo. In Gods naam help, ik ben ziek, ik heb pijn, ik heb last, mijn kinderen. Bidden is ook, Heer, spreek. U die naar luistert. Luisteren wij nog? Hebben wij leren luisteren naar God? Wie die kunst nog niet verstaat, begin eens met stil te worden. En probeer eens te zien dat Hij u ziet. En dat Hij iets met u van plan kan zijn. Dan wordt die taal van God opeens zijn wonderlijke woord. In de hoop dat Hij weer supporters vindt. Die ook in een kerk die tanende is, weer nieuw leven gaat vinden. Leven ten bate van de wereld. Het is een prachtige wens, het is een hele bede, maar aan ieder van u de stap om te zetten. Succes daarmee. Heb vertrouwen. Een hele goede zondag wens ik u.